gekregen. Volgens mij zijn ze opgehangen achter bij Park Vermee. Dus we kunnen gewoon gaan beginnen hier vandaag aan het Brabants kampioenschap hier in het Gelderse Amazone, heb ik me laten vertellen. En we gaan dus straks beginnen met de jongens van 4 en 5 jaar. Die kunnen sowieso richting het Park Vermee. En dan hebben we 63 ritten te gaan. Dus we gaan afsluiten met de dames van 16 jaar en ouder. Eerste 4- en 5-jarige medewerkers op hun posities. En die staan er bijna ook allemaal al. En dan kunnen we dus gaan beginnen met die 4- en 5-jarige heren en dames. Dus die doel van honden. We gaan beginnen hoor. Ik zie de allereerste omhoog komen. Ze gaan inderdaad een plekje opzoeken aan het hek hier. 4- en 5-jarige dames en heren. En we gaan gelijk met een volle band beginnen hoor. 8 rijders, daarmee rijden we vandaag. Gewoon een hele volle band dus. En we gaan eens even kijken wat het gaat brengen hier in een zonnige Amazone. We gaan beginnen met baasje nummer 1, hier motor nummer 1, hier bij het Brabants kampioenschap dus in Amazone. Mooi weer erbij, nog even de gele vlag, pas moet met bij de zon, maar 100 gaan we straks over naar groen. En dan gaan we dus beginnen met baasje nummer 1. 8 mannen en dames aan het hek, en we gaan eens even kijken hoe dus de sterkste is bij die 4 en 5 jaren. We gaan kijken naar die mannen hier aan het zuiden, want die gaan allemaal een hele grote groep hebben. En we gaan kijken naar 407 is natuurlijk Nick Donnevoet. Hij is het beste getrokken. Hij loopt er op positie nummer 1 en we moeten erachter nog veel meer nu aan het rijden. Maar dat Tim en Nick Verstappen zijn erbij. En we kijken naar die mannen Bellicum daar op positie nummer 2. Die komen allemaal niet zo ver hier vandaan. En wie is die man dan? Bellicum, de goede positie met Julian Leenders. Leenders inderdaad op positie nummer 2. Maar hij moet wel een gaatje laten vallen hoor, dat die hele snelle man daar vandaan. Donnevoet is helemaal los daar al. Een minuutje op 4-5 inmiddels opgebouwd op zijn mede-concurrenten. Gaan we kijken naar de dame in deze groep. We gaan natuurlijk kijken naar die dame met die roze zitkastleden. Daar zit een klein gaatje tussen. En we gaan natuurlijk kijken naar 349. Mitchell Goering is erbij. Vorige week hadden we mee gemist. Dus zat hij in Fouwerslaat. Nu is hij erbij. En dan krijgt er 48 met zich mee. En dat is dan Zandvoort mijn dus. En hij heeft het zijn beurt Lars Autoweer nog dit achter te kunnen. De eerste 3. Hij rijdt er keurig op positie nummer 1, een hele mooie sprong daar nog even uit die derde bocht. En hij heeft toch wel een hele grote voorsprong opgebouwd hoor. Hij zit daar op positie nummer 2. En ook Raad is erbij hoor. Raad, dan hadden we nog naar Tjumhoven voor het Overijzerskampioenschap denk ik. Zet Hoppen is dat. Hij rijdt er op positie nummer 3. En met 480 houdt hij net niet meer aan de grond. En rijdt hij daar op positie nummer 1, 2, 3 hier. Jouw hè. Het is Guido van der Harten. Ook hij is erbij dus in race nummer 3. Kunnen we doorgaan naar de volgende groep van de jongens van 6 jaar. 3 groepen hebben we in deze categorie. En uit deze groep kunnen er 4 doorgaan omdat er ook 5 rijders zijn. We gaan even kijken naar die man daar helemaal vooraan. 471. Dat is dan Jan Kraus natuurlijk. Ja, de Nederlands kampioen van afgelopen jaar. Op Noordwijk kennen we hem met rood, wit en blauw. Hij rijdt daar helemaal vooraan. Voor Milan de Haas. En van alles horen we de eerste denk ik die we op de baan zien. Oh nee, Jari de Laan hebben we net ook gehad. Maar hier is veel nog meer. Kleinert van Holland. Hij zit er goed bij. Ook in qualification position voor die semifinal. Gaan we kijken naar race nummer 5. We kijken alweer een heel eind hoor. En we gaan opnieuw kijken naar een man hier vandaan. En we kijken naar Cas van Rangelrooy. Hij is dan volgens mij heel goed getrokken. Oh nee hoor, het is een club gewoon van Nick Meijering. Hij zit er goed bij. En dan is dit inderdaad de man met 2,30 achteraan. Cas van Rangelrooy. Hij moet nog eventjes vol aan de bak. Ook om door te kunnen gaan brengen naar een finale. Want dat betekent dat ze allemaal al door zijn. En dan moeten we maar even afwachten wat Kuipers gaat doen samen daar met Zeggelaar. Die daar helemaal nog wel een 8 minuten keer voor de finish staat. Hij zat er ook inderdaad goed bij op Oostek, 6-7-jarige. En ook zij gaan eigenlijk de 4e finale rijden, omdat zij elke keer aan de bak zullen moeten met een 4e marge als einde. We gaan kijken naar de dame vooraan hoor. Helemaal binnendoor daar, 463. Is het selfie factor die hier aan de leiding gaat. En we dan ook Chantal Bartner daar nog rijden. En we de andere rijster daar van de Flying Bike. Dat is alle wil van dat. En we hebben nog één dame daar verder aan de rijden. Dat is dan Kip van Essen. Kunnen we door naar de jongens van 8. Ook hier gaat het steeds sneller hoor. En we gaan opnieuw kijken naar een snelle man nu uit het team. Rob de Weijerijders.
Link Pieter Hofstra. Hij staat hier aan de leiding, dus hij is zijn allereerste maatje. Hier horen we 57-13 met z'n mee. Dat is dit weer takker. En die mapper in de oranje, die komt er dingelijk buiten in door. Die zit er al achter. We gaan kijken naar een hoofdnummer van Luc Kuiper, 1905. En met 52 zit er ook bij de man van de hoeken, Tim Gozes. En hier hebben we natuurlijk weer een Nederlands kampioen. Die komt weer door Nederland en dat kunnen we mooi zien hoor. Die kutjes in die Engelse kleuren zien er weer goed uit. We kijken naar de Max van Winter. Hele snelle man dus. Achteraf Rijksmeijs. De vorige week waren nog de gasten hulp gedaan aan Nijsjaar. Hij zit er weer goed bij daar op positie. De jarigen. En dat is dan hier een local hero denk ik hoor. Brian van Uijmijk is een van die hele snelle mannen die er altijd goed bij zit. En nu op eigen baan rijden. Richting die titel misschien wel. Dat is natuurlijk onze doel vandaag hier bij die 8-jarige heren. Al zal die veel concurrentie krijgen van Overlicht en Senona. We zien in ieder geval de man goed meekomen op positie nummer 2. En we zien ook Wekens altijd. Ja, dan wordt het over de kruis van je moeder, want dan is het natuurlijk met af te zetten hier. En dan zien we dat een andere man hier aan de haal gaat met de overwinning. We zijn inmiddels betrokken voor hun eerste maatje. En we gaan opnieuw kijken naar het Big Mix Dream Team. We gaan eens even kijken wie daar zo goed betrokken is in race nummer 1. En dat zou zomaar een man van Keldermalen kunnen zijn. Corné Hoogmaker. Ook hij is even een man die vaak terug te vinden is in de finale. En ook nu zit hij er gewoon goed bij op positie nummer 2 hoor. Gaan we kijken naar de man die hier vandaan komt vanuit Amazone. Dat is dan Jasper Kaasjager. Hij zit er op de derde plek. Zit er heel goed bij. Qualification position voor de semifinal. Die we later dus vandaag gaan rijden met jongen. En dan zie ik er nu drie in de baan. Geen gele vlaggen voor ons mij mee hoor. Dus dat betekent dat we er eentje missen. En dat is wel jammer natuurlijk voor. Eén dame die we niet missen is Kim Huizen. De dame van de Spartaan uit Zevenhuizen. Ze was een goed getrokken denk ik. En ik wou het zeggen, we gaan ze heel goed naar haar eerste overwinning in deze marge. Maar het ging nog maar net goed. Dan hadden we in ieder geval overrijd. Het is dus bij de finale naar de winst in marge nummer 1. Jongens van 10 jaar, we gaan hier ook een halve finale rijden. De vijf rijders gaan we weer doorsturen. En ze zijn betrokken voor hun eerste marge. Tino Poppa, de man die hier aan de lijn gaat, zit er heel goed bij. Maar we hebben hier een hele sterke bak hoor. Want we hebben ook nog Pika Paul staan rijden op positie nummer 3. En met 207 is de man die hier natuurlijk vandaan komt. De Dino is van Rijksmeijs. Hij zit vandaag op 2000 op positie nummer 4. Dat is Tino Hoogema, een jongen van 10 die daar in Zuid-Mijden wel. En dat is dan Teun Laarman. Laarman die nu goed bij zit samen met Nick Bloemendaal van het Metrol in Hengelo. En we zien erachter dan 448 komen. Teun Kiesi voor 178. En dat is Dick Buitenhuis. Ook hij zit er heel goed bij. Want we zien dat de man er aan de achteraan een beetje moeite heeft. Dat is Mark Maarten. Hij zal vol aan de bak moeten in de volgende 2 maandjes. Om zich te kunnen gaan kwalificeren voor een halve finale. Laatste groep van die 10-jarigen, we gaan kijken naar een nieuwe man die hier vandaan komt, Niels Hobo. Hij is toch wel heel goed getrokken hoor, maar zelfs de Nederlands kampioen en Versteen achter zich daar op positie nummer 2. En daarachter is het knokken hoor, met 2,66 aan het begin. Danny Barsten daar op die derde positie, een aardige vier laten vallen. En datzelfde geldt natuurlijk ook voor de man van Nijkerk, en dat is dit hier van Verhoff. Oké, promotie Klaas. We zijn vertrokken door en we gaan natuurlijk een klassement rijden. En er is één van die hele snelle mannen die een heel goed klassement wil rijden. En dat is de man op positie nummer 2 daarachter, Jochem Visser. Oh, hij gaat zelfs naar 3 zou ik bijna zeggen. En dat is natuurlijk Melvin van der Brink, want hij staat daar in die top 3 in dat klassement. Samen met Remo Brink en Paul van der Leijzen. Dat is ook aan de denk ik misschien wel voor de Nederlandse titel promotieklasse. We gaan in ieder geval kijken naar Jochem Visser, nog steeds op positie nummer 1. Melvin van der Brink, hij houdt heel goed bij. 723, Arjan van Gensen natuurlijk komt hier vandaan. Hij zit er ook heel goed bij. En de favoriet van Benjamin Metzen. En als hij iets leuk vindt, is dat van Big Trouble natuurlijk. Ja hoor, dat maakt niet meer. Hij gaat naar 4 aan de leiding op positie nummer 1. Erwin Hommer. En dat is Ingmar van Dongen. Hij zit daar op positie nummer 2. En dan gaan we toch even doen naar de man uit Kuttenhoorn. Ja, hij zit er al bij daar op positie nummer 6. Zit hij dan. En dan gaan we dus over 184. Rick van den Berg. Nou, we kijken naar Dennis Kleiboer, die een hele snelle man uit Apeldoorn. En daar mogen we 14 mei nog naartoe voor een kampioenschap van binnen Nederland. Maar we gaan natuurlijk kijken naar de andere posities in de baan.
Kleiboer lijkt namelijk wel een beetje een kleine verwachting te zijn. De jongens van 11 jaar voor een volgende ronde. Maar we gaan ook kijken naar die snelle man erachter. Die komt hier vandaan met 913. Boy van Harvel. Hij zit er goed bij. Hij heeft een mooi sportje opgebouwd op de man uit Achterwindad. De 643. Dat is zo'n besturing. Die houdt het net voor hoor. Op de werk die daar aan de leiding staat. De 86 op het bord. En dat is hier nog een groot. Groot inderdaad hier aan de leiding staat voor 449. Dat is goed door een goede wijze te zien. Regisseur Hoogheer, dat gaat aan de dames van 10 en 11 jaar. We gaan hier kijken naar een snelle dame daar vooraan. Dat is een diepe 165. Lieke Maas, die zit bij ons. Kom op, hij gaat doorgaan. Dat is goed zo. Dames van 10 en 11 gaan de finale rijden. De mondgroep worden erbij. En we gaan natuurlijk kijken naar de dame die hier vandaag komt uit Amazone. Dat is Anja Jacob. Zij zit hier op positie nummer 1. En dat gaat dan wel heel goed hoor. En dan kunnen we ook zien dat de trainingsuren nog heel belangrijk zijn hier op de eigen baan. We kijken dan naar Lucinda Tuinkamp daar op positie nummer 2. Ook zij komt dus heel goed mee. Dan zien we nog een andere dame uit Nuland komen. Dat is Tina van Winter. Ook zij komt goed mee daar op positie nummer 3. En ze doen dat voor nog tweemaal gaan doen. En dan kunnen ze zich waarschijnlijk op gaan maken voor een finale. Want dat gaan we doen bij de dames van 10 en 11 jaar. Oké, gaan we over naar de jongens van 12 jaar. En we zien daar goede stappen en goede sprongen daar over die eerste hoek in. En we zien nog een snelle man uit Nuland die hier de koppositie gaat pakken. Kevin van Uden. Maar ook Dirk staat er heel goed bij. Hij heeft iets goed toegemaakt. En ik hoorde nog dat hij vorige week nog even hard onderuit ging. Maar hij zit er gewoon weer heel goed bij nu daar op positie nummer 2. Daarachter zien we een losse prins voor Roy Prinsgaal. Dus de man die daar rijdt op positie nummer 3. En ook Kutler zit erbij. 100 en, nou ja, doe ik even gokken, ik kan het wel lezen. Net voor water, 137. Hij zit er inderdaad op positie nummer 4 bij. Net voor 71 en dat is Kevin van Bartel. En van Bartel moet nog even oppassen, want het enige spannend in het groepje. Want de gaten zitten er tussen de 100 jongens van 12 jaar. En we zagen hier ook nog een hele sterke dus. Ik heb nog meer goed kijken, Kevin van Bartel rijden. We doen een rit nummer 43 bij die 12-jarige heren. We hebben ook hier een mooie voetbalgroep bij elkaar zitten. En ook hier dat Stichting Binnen de Buurt hier vooraan rijden. Mick Schepers zijn nog sterke, snelle mannen hoor. En hij neemt dan Erik van de Buurt mee op positie nummer 2. En de man die hier vandaan komt, rijdt op 718-3. Pak de hoppo, en moet hij nog even volhouden hoor. Gaat zo doen. Richting de Buurt houdt hij dus positie nummer 3 voor Germond Kosten. De volgende groep in deze week, dat gaat ons zien. We gaan opnieuw kijken naar dat UGC. We gaan namelijk kijken naar voetonderwijs. Wat bij mij daar goed betrokken is en helemaal vooraan terug te vinden is. En dat is toch een plek waar je voor zit. We zien ook de eigen trossers in deze groep rijden met Geramo Slot. Hij zit er op positie nummer 2. En dan moeten we even gaan kijken wat erachter zit hoor. We zien in ieder geval een oranje shirt en dat is dan het shirt van Assen. En dat betekent dat we gaan kijken naar Leon Kiers. Hij zit er op positie nummer 3. En met zijn drieën gaan ze de aanpak nemen door. Oh ja, nee, dat gaat niet lukken hoor, helemaal achteruit. Dat is geen goede bocht, maar Romano Brok, hij schakelt er zelf uit in marge nummer 1. Daarachter in de categorie van Boy Tepia, wat dubbed in een weekje met twee mensen uit Nijsselenzaal volgens mij. Dat zou in ieder geval Ruben Mark zijn, samen met de man uit Amersfoort. Want we natuurlijk gaan kijken naar Rowan Struijs, dat zijn de eerste twee. Waar het de IJsselcrossers goed gemist op die compositie denk ik. En ja, dan hebben we met Kevin Elbers. En Kevin Elbers kunnen wij aan het voorstellen als een van die kanshebbers in die categorie Boys van 13 jaar. We kijken nog naar die belangrijke vierde positie. Lieke Den Hartog Flying Bikes voor renners daar op positie 4 en 5 op weg naar een rechtstreekse finale kwalificatie voor deze boy van 13 jaar. Okay. Robin Dijk, jumping away hier, maar het is hem op Hoeper, Bellingham hoor, Bellingham is hier. We kijken naar Wietse Bloemhoff, Bloemhoff is hier betrokken, ja, bij 12-13. Zij wint over het algemeen alles waar zij start. En dan zijn we nu van haar concurrentie vandaag voor. Misschien hier vanaf eigen baan. Annieke Drugstram. Ja, ook een van die landelijke toppers die we hebben. En die weet met categorie 17-19. John, Rudy Huisman hier. Ze staat er ook in Kortrijk over. En hier zijn de 1 en 2 in rit nummer 9 en 4.
Dat zijn ook wel twee van de grote kanshebbers. Daar gaan we misschien Wim Jansen nog aan toevoegen. In deze maatje, Gerwin van den Brink. Het is Mr. Kingman, ja, Jeroen van Rutteveld. En die zit nog achteraan door Wesley van Bergen, Matthijs en oude Robin van der Meel. En Desmond de Botte, Jessica Buitenhuis. Zij is de vrouw op kop. En zij wordt gevolgd door Gelder, Halten, Daisy Holt. En dan zien we niet al die dames, zij kunnen voor eens zitten nu hoor. Maar we vorige keer nog zes mensen meekomen naar de finale. Dat zijn nu blij dat we de winnaar gaan worden. 138 namen, Rachel en Baten. Zij zit op die belangrijke in de positie. Bij niet om te sluiten, rijdt het daar op de eerste positie. Oh, daar gaat het slippertje van de mouw kop en dat is Ruud Box. En dan moet hij een plekje terug, omdat Van Sluiten natuurlijk daar voorbij stroomt. En we zien de kans hebben van vandaag, denk ik, is de man hier op kop uit Schutte. Hij wordt ook een wedstrijd bezig op Paulsje van der Leyen. Oh, Racken daar. We zien Hekman die er last van heeft en een Paulsje achterin. We zien Berry al netjes nog komen. Kijk, had 1, 2, daarna hoort. Dit zijn alleen maar de klassen waar we natuurlijk voor komen zijn. Die zit daar op die derde positie, dat lijkt me een andere man uit Schutte. Die zit hier nog meer dan. Je hebt gezien, dus ik kan niet. Boys van 18 jaar en ouder, daar zijn we mee betrokken. Steen van Vierling, hij is de eerste Nederlandse kampioen. Die hier nog vanaf de vierde positie moet komen volgens mij. Van de compositie gaat naar de kampioen van Nijkerk. De kampioen van Midden-Nederland, daar pakken die ze nog op de finish. En dan hebben we natuurlijk ook de man van de Flying Bikes, Koosbijke Broek. En dat is Royce Bakte. Bakte hier op de eerste positie, hij geeft nog geen ruimte. Dan was hier hem echt niet terug hoor. Het lijkt me wel weer op swing. Steen van Welmen die juist verkeerde verder naar voren schuift. Voor FCC Amazone met Arjen van Rinschen. Wij kijken naar een sterke maat hier met Dion Planting, met Ivo Knievo, Rocky Kuiper. Met Melvin van den Brink daar op de derde positie. En wie krijgt die met zich mee dan? Dat lijkt me Rens Homo. Homo hier van FCC uit Amazone. Daar doorschuiven naar de derde plek. Oh, er komt er een hele serie van achteraan. We zien Jan de Ander aan het doorschuiven. Oh, dan zien we van den Brink helemaal op die zesde positie. 18 jaar en ouder, daar blijven we met Jeffrey Koendering ook. Hij is al 18 houden. Samen met Keerling met mensen. En als het nu eruit ziet met Rea. Dat zou een van die kansen hebben moeten zijn in deze vier maandjes bij de kansen. Ja, we gaan naar de top van plek 2. Dat is van de Marek Zonderhoek. Ladies on the track worden dames hier op die tweede positie. Zij komt heel goed mee hoor, dat is wel van deze jongens. Op die eerste positie. We kijken dan naar de man met een Amersode. Amersode zijn hier met jaren gelaten. Die krijgt daar een Vera. Dat staat daar. Nou, laten we het doen terwijl hij het stuur hadden allemaal. Van het afgelopen jaar heet Jan en Kruis in de categorie boys van 6 jaar, 421. Hij gaat ook de eerste positie in de volgende jaar, Milan de Haan. Categorie de boys van 7 jaar, daar zijn we aangekomen bij de nummer 5. En dan hier rijden we door naar de finale. En die zitten dan op 5 en 6, dat zijn de enige plekken. Amor Zode, daar zijn we niet van naar te kijken, want ze zitten op 1 nummer 6. Van de compositie van Dick Meijer in. En de zesde plek is dan voor Kas van Rammelrooy. Het als eerste voorlijke maatje. Hij krijgt daar Justus Pachter, de man van
Ramon Vader, de mannen zoeken. Hij is een goede zon naar de binnenkant komen ze binnen door. Dan kijken naar Tim Gozes. Hij is een tweede derde geworden. Nu gaat hij daar weer binnen door bij de mannen. En gaat hij dus doorstuiven naar een hoge finale. En kan hij dan wat nog volhouden die mannen putten? Nee hoor, want er komt nog een aanval. Gozes gaat door naar twee. En we zien ook die andere mannen die dan naar voren toe komen. En dan moet dat Boris van Kessel zijn. Die winnen bij de eerste vier. En dat is belangrijk hoor, want we gaan dus een semi-final rijden met die jongens van 8 jaar. Komende groep wordt erop bij hoor, we hebben nog twee groepen gedaan. En dan kijken we naar de afgelopen jaar Nederlands kampioen geworden. De man uit Nederland, Max van Dinter. Hij gaat ook nu aan de lijn, zoals je laat zien dat hij die rood en blauwe trui aardig is. En ik krijg een nieuwe rijtijd met je mee. Dat is in de vorige twee maandjes. 7 van de 12 met de 4 gevaren hoor, gaan hele goede zaken doen. Wendel van Holland en gaat zich gewoon plaatsen voor een semifinal bij die jongens van 8 jaar. De rijdt hier vooraan weer in nummer 20 hoor. De Ruijen van Eudijk, hij is weer heel goed getrokken en laat ook de kiekgras overgroeien. En laat ook zien waarom hij de sterkste is. De 475 van gepaste afstand hoor. In Hugh Nijmeijer, hij zit er goed bij. De man uit Funstein van de volharing zit in de positie nummer 2. En we zien ook een valpartij daarachter hoor. De ene die doet die teunenblok in. Begin last van, hij gaat proberen worden. En de man uit Toeland is last van Aten. Hij moet afwachten dat hij 4.25, wij gaan Thomas Koers, Koeman. We hebben natuurlijk nog een grote jongens van 10 jaar, met één rijder hier vandaag uit Amersfoort. Hij daar aan de lijn inderdaad. En we zagen ook een andere hele snelle man erbij die van de losprint is, bij Raman. Laatste groep met jongens van 10 jaar, veel Amazonen vooraan hoor. Nu is de hoop over de veranderen, afwachten op de positie die hij nu behaalt. En dan ook nog wel doen, dus kan zijn voor het halve finale. We doen een klomme hoogteklas en nu is hij overaan te vinden hoor. Melvin van der Brink, maar dan kijk ik maar even onder hoor. Want dan denk ik van ja, ik doe nog meer klassen te rijden vandaag. En Arjan van Prinsen natuurlijk rijdt om eigen naam ook wel een puntje te pakken. En het is toch een Van der Brink die dat gaat pakken. Dan helemaal vooraan en dan zien we inderdaad dat het kringen toch wel op de groep gedaan bij Jan Mensen, Jan Mensen, Jan Mensen, Jan Mensen, en hopelijk kan dat het blijven doen. Ik moet het niet aan vast gaan houden, want anders kan wel eens over en uit zijn naar een maaltje voor hem. Dus hier is namelijk een slechte set bij elkaar gewaagd en elke maaltje was de uitslag weer anders. Kom op, Glenn! Jongens, van 4 is een sterke groep, wij worden er gezegd, een nieuwe schotman en
Maaien van de Heide. Twee rechte roemels daar rijden. De andere dame die komt in het land van de... Ik zou zeggen, ja, de jaartig te verkennen. Daar rijden we op de roem steeds. En dan is het binnen de haan van daar rijden. En dat is ook deze dame. Om in ieder geval te kunnen gaan praten met de eerste bij die deur mogen gaan naar een semi-final. Want de groep lijkt de snelste te zijn in deze groep, hoor, met Lussenveld. En dan zien we in ieder geval Wesley van Bergen naar voren komen. De man van Nuland gaat naar 3. En dat betekent ook dat we naar een sterke stap hier van de Brink een zinkstelling terug zien vallen. Hij wordt nog vieren en dan kan het zomaar goed doen zijn. Hij kan aan de goede kant gaan zitten. Race 52, ze zijn al 15 jaar oud. Jumping high, two high. En dan zijn er toen de tweede stoppen waarop helemaal veel aan. Race 53, we gaan kijken naar de man vooraan. De tweede tiende stop van Aker. En dan zijn de man met de tweede die al 3 poten gebruikt van mij. Hij komt hier vandaan door, jumping high, 702, Brian van Heuwijk, hij is wat,
Ja, dan gaat die Penny zorg even doen. Dan heb je nog een half meter checktruis op die hele snelle man met die lamp. En dat is al denk ik 419. Ik moet een beetje gokken hoor. Maar het kan zomaar Chris Verstappen zijn die hier op positie nummer 2 rijdt. En dan zien we ook Nijkerk meekomen. Nijkerk hier in de baan zit een man met nummer 1. Rikje Meijs. Ook Meijs zit er dus goed bij hoor. En dat is inderdaad die man. We stappen daar op 2 achter van Eurwijk. En we Eurwijk hebben we dus inderdaad Verstappen. En we Rik Meijs en dan met 52 komt hij eraan hoor. Tim Gozens. Gozens zien op positie nummer 4. En gaat dan maar rennen. Het lijkt er wel op hoor. Het wordt misschien nog een mooie finish, maar dat kan hij zich zomaar plaatsen voor de finale. Heren van 9 jaar, hier hebben we dus een halve finale. We gaan kijken naar een man die heel goed aan weg is. De man van Teerling Dream Team. Wessel van Dijk, hij zit er weer bij hoor. Hij zit er heel goed bij. Hij zit helemaal vooraan. En die krijgt hij met zich mee. Justin Uitenweer, de man van Apeldoorn. Hij zit er op positie nummer 2. En daarachter is het spannend hoor. Want we zien Amazonen op de 5e positie. En dan zit hij net fout hoor. Dus het is hier aan Kaasjager de taak om naar voren te gaan komen. Dan wist hij dat al in zijn afgelukt. Ja hoor, het is Kaasjager. Hij zit daar inderdaad die 4e plek achter nummer 72. En 72 is ons gewoon mee. En gaat hij dan voor. We zijn een heel spannend rit in de finish hoor. Oh, we hebben een heel spannend rit in de finish. En worden ze op een volgende finish gedaan. 4 meegaafers naar de finale van 9-jarige heren. Op een finale plek, jongens van 9 jaar. Gaan we door naar de jongens van 10 en dit is een leeftijdscategorie hoor. Sluit ze allemaal maar eens op, sluit ze maar op. We kijken naar Niels Homburg, we kijken naar Mika Paulstra, we kijken naar Lennon Verstegen. Een hele pak hier bij elkaar en ze gaan sneller. We hebben Thijs Laman zitten nog bij op positie nummer 3. Hebben we de eerste 4 heren nog gehaald? Dat betekent dat Nijkerk aan de deur moet gaan kloppen. Maar hij toch, hij zal naar voren moeten. Maar ja, dan moet hij een Nederlands kampioen voorbij hoor. Dat is Lennon Verstegen daar op die 4e positie. Maar helemaal vooraan, hij komt hier vandaan hoor. Oh, dan is het natuurlijk Guido van Rijswijk. Ga ik daar helemaal bewust in. En dat betekent dat die andere man hier vandaan voor moet. Door Rijswijk te doen, Kalsland te doen, Laman te doen. En dan hebben we nog één plekje door. Dat is vrienden, de boys, 11 jaar, daar zijn we mee gestart met Lotto Hero 13 boys van Apel natuurlijk. Maar we kijken naar die hele snelle man uit Apel door. Dan hebben we het over deze 3 Kleiboer. Kleiboer is hier de eerste man die vertrokken is. Helemaal hersteld van alle ziektes die hij van 20 gehad heeft. En dan zagen we het al vorige week dat hij helemaal terug is hoor. De vorm die we vorig jaar zagen neemt hij mee en hij gaat hiermee naar de finale in de categorie boys van 11 jaar. Wie neemt die met zich mee? We kijken naar Jeroen van der Wiel, de man van de voetbal die we mee gaan nemen. We kijken naar Ander Zode, hier op de thuisbaan, Boy van Hassel. En al lijkt het Zodeveld te zijn, dan komt er nog een aanval van 2,59. Jurjen Koor, Jurjen Koor, hij kan nog mee. Oh, hier gaat het ook. Hij komt op de 4e plek. Ja, daar gaan we een competitie van maken, denk ik. Vanaf hier zien we in ieder geval voor naar de finale plek. Dat
zou de verrassing zijn met heel veel moeite door de maatjes heen. En nu op die tweede positie, Ivan Krievel, hij is terug naar 3. En we kijken naar Flying Bike Joey Norman. Dat zijn de eerste 4. En waar blijft Patrick Verdam? FCC Amazone, dit is zijn baan. Hier traint hij af en toe wel eens als hij niet in het buitenland voor het werk zit. En dan gaat hij hier eruit hoor. Hij gaat eruit als 5e. We nemen Hobo mee. We nemen Norman over, crashing daar. En dan zijn we Norman kwijt. En dan nemen we mee naar de finale, Arjen van Grinsen. Achter van die promotieklasse dames, halve finale met de Leidster in de tussenstand met ongeveer 3000 punten voorsprong. Gaan we kijken naar Lisa Mensen, 5000 punten, 3000, maar 80 meter volgens mij al wel. Ze zou volgens mij de laatste wedstrijd de NK niet doen, hoe piek dat zo doorgaat. En dan in vrij deze Nederland. In de herkanting, race nummer 15, gaan we nog veranderingen zien. We zagen de strijd tussen Schoneveld net in de eerste halve finale. En tussen, nou, even kijken of we dat nog weten. Koor, volgens mij, Julian Koor. Dat waren de mensen in de gevaar door een rol. Maar dit Schoneveld had, en het is nu helemaal opzet. Want het is Alkmaar die op 5 zit. En dan kijken we wel natuurlijk weer naar deze Kleiboer. Daar gaat niks aan veranderen. Kleiboer gaan we meenemen. De tweede positie door Jeroen en Van der Wiel. De kleine man van de Woepersbelly kunnen ook de derde plek is hetzelfde. Met 713 kijken we naar Bergen van Hassel. En dan 4-9-4. Hij is de lucky bastard vandaag. 4-4-9 is het nummer van de man uit Mula. Kuntje door de voet. Hij gaat mee naar de finale. Finale van hier met Duinder, Schipper, Hooyen, Van Grinsen, Venus en Van Doesburg. En we gaan natuurlijk kijken naar die man die hier vandaan komt door. Amarzione, het is Adriaan van Grinsen. Hij heeft de kop staat te pakken. En nu krijgt hij dan mee Stefan Bomen natuurlijk. En dan komt hij Erwin Hooyen recht mee Schipper voorbij. Vier mannen hebben de twintig in zijn hand. Dus hier is een man van Groen, Rijden. En dat is dan Jeroen Venus. Maar we gaan kijken, helemaal gedaan hoor. Van Grinsen lijkt nu toch een paar metertjes los te zijn. En is het dan inderdaad Bomen? Nou, ik denk het niet hoor. 395. Van Doesburg natuurlijk, want Belmer gaat zich sparen. Die vindt die puntjes niet zo belangrijk. Het zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6 mannen inderdaad. Want voor het klassement kunnen wij daar altijd met z'n zessen. En het is een sterke bakker, want we hebben de top 3 in de tussenstand aan het hek staan. Om te beginnen de 2e wet. En dan is het ook heel spannend om die andere voor te trekken. Het gaat het voor de hoogte aan de voorkant. Gaat het door naar de vierde positie nu inmiddels. Ja, dat komt ze aan. En we kijken nog even naar helemaal. Want hij gaat het voor redden. Ik blijf van Goering, die gaat er onderste boven dat hij uit die tweede bocht. En dan is het over en uit voor de superorganisaties gered. En dan gaan we kijken naar Jamie Overinkhoven. Hij is helemaal al los. Hij is inmiddels een meter of 5 voorsprong. En gaat hij dan gewoon die super op pakken, zou ik zeggen. Maar dan moet hij wel zorgen dat hij wel. Gaan we door naar de finale van de jongens van 7 jaar. Ook hier hebben we behoorlijk een kanon aan het hek staan hoor. Een man die hier vandaan komt, is vandaag nog alles te winnen. Piet Meijering. Van de roepers uit Bellingen hebben we Nick Leenders, Rotten Volharding, Thijs Vies. En verder hebben we nog aan het hek staan Kevin Dollevoet, Tim van Rechteren, Sien van de Wetering, Ruben Borsma. En als laatste Steve van Helvoort. Wina. En gaan we dan misschien een kampioen krijgen hier van Amazone. Het kan maar zo, want hij komt eraan. Hij gaat die koppositie pakken. De man met 790. Hij gaat het doen hoor, niet Meijering. En kan hij dan een zenuw in de klank houden op de rest van de baan. En daarachter is het ook spannend hoor. We gaan kijken naar Thijs Koes, die er heel goed bij zit hoor. De man uit Milan. Of wel een steek moet ik zeggen hoor. Hij komt eraan, de man van terug naar de hand in de positie nummer 2. En daarachter lijkt het aardig te gaan vallen naar Milan. En het zou dan van de levering moeten zijn op Dollevoet. We gaan kijken als hij hier naartoe gaat komen. Het is op positie nummer 3 inderdaad. Kevin Dollevoet, daar helemaal vooraan hoor. De eerste kampioen voor Amazone. Hij houdt hem hier dus in huis hoor. Brabant staat goed. Gaat hij doen? Gaat hij doen? Ja hoor. Hij moet nog een paar meter. Niet meer in. Had hij iets meer sneller kunnen
met de Carlos geweest. Ze zijn nog in onderstrijd hoor. Maar we kijken vooraan hoor. Gaat hij nog een keer flink aanzetten. Maar en we zien dan een direct verrassende verrassing nummer 3 met Nick Bloemendaal. Waar komen de rechten te mannen? Ze komen eraan en ze zitten erachter. Volgende straat van 3 met maal 4. En gaan we dan nog een keer in krijgen? Er is een schotpositie. Aan waren. Dus snel op de prijs blijven hier voor de kantine voor dit Brabant kampioenschap.